heb een vraag, niet in een pregunta. Ik heb een hond, niet in een caso. Ik heb een auto, niet in een auto. Ik heb een huis, niet in een kas. Ik heb een idee, niet in een idee. Ik heb een afspraak, niet in een cita. Ik heb een kat, niet in een pushy. Ik heb een bed, niet in een kamer. Ik heb een broer, niet in een ruman homber. Ik heb een zus, niet in een ruman moe. Ik heb een vader, niet in een tata. Ik heb een moeder, niet in een mama. Ik heb een boek, niet in een boekie. Ik heb een fiets, niet in een besco. Ik heb een probleem, niet in een problema. Ik heb een telefoon, niet in een telefoon. Ik heb tijd, niet in tempo. Ik heb hoofdpijn, niet in dollar. Die kabels, ik heb een woordenboek, niet in een dictionario. Ik heb veel werk, niet in hobby, trabo.